Een grote vrachtwagen gevuld met waterstof arriveert donderdag 16 september bij de A8-locatie van de GasUnie. Vertegenwoordigers van de regionale en de lokale pers samen met mensen van de GasUnie hebben hier naar uitgekeken. De locatie bij Zuidwending wordt gebruikt voor de opslag van aardgas. Maar een van de boorgaten wordt nu gevuld met waterstof. Doel hiervan is om te kijken of de ondergrondse opslagruimtes in de toekomst gebruikt kunnen gaan worden voor de opslag van waterstof. Omdat in het kader van de energietransitie het gebruik van aardgas op zijn einde loopt. Een uniek project voor Nederland, vertelt Hans Koenen. Hij is directeur Corporate Strategy van de GasUnie. Het is een uniek project. Het is het allereerste waterstofopslagproject in Noordwest-Europa, eigenlijk in heel Europa. Dus in die zin zeer uniek. Volgens Koenen is de locatie bij Zuidwending een logische keuze. We zitten hier al op deze locatie met aardgas in de bodem. Dus we hebben hier al onze ervaringen, hebben we al installaties, we hebben cavernes hier beschikbaar. En in deze regio hebben we ook echt die zoutlagen, die zoutcavernes. En die heb je ook niet in andere delen van het land beschikbaar. Dus daar zit met name ook een geologische reden voor. En het feit dat we hier dus een installatie al hebben. De opslag van waterstof brengt geen veiligheidsrisico voor de omwonenden met zich mee, verzekert Koenen. Nee, de mensen hoeven zich geen zorgen te maken. Veiligheid staat altijd op nummer 1 op de agenda van de GasUnie. Er is ook al in Nederland veel ervaring met het gebruik van waterstof. De chemische industrie gaat al decennia om met waterstof. Er is veel expertise op gebouwd, dus men hoeft zich geen zorgen te maken. Blijft altijd het eerste punt op onze agenda. De verwachting is dat al op vrij korte termijn kan worden begonnen met de opslag van waterstof. Nou, de eerste caverne willen we in 2026 gereed hebben. En de bedoeling is dat we in 2030 4 cavernes gereed hebben. En dat past ook heel goed in de ambities die we met elkaar afgesproken hebben in het klimaatakkoord. Daarna komen er meer, maar de eerste caverne is dus in 2026 moet die gereed zijn. Na afloop van de bijeenkomst met de pers vertrekt Koenen uiteraard in een auto die op waterstof rijdt.